van huis. Al als lietsjonkje dreamde de 21-jarige Frank van Dam van Boetenpost ervan om een grutte YouTuber te worden. En na 2 jaar lang terugzetten begon zijn dream werkelijkheid te worden. Ik was aan het voetballen, ik had toen een voetbalwedstrijd en ik had net mijn video geüpload. En dat ging over overleven in een woestijn. Maar voordat ik dat ga doen, ga ik mijn eigen pis drinken. Zodat ik genoeg vocht heb in mijn lijf om vannacht de tocht voort te zetten. Gadverdamme. Dit ruikt naar een pre-workout poedertje. Gadverdamme, gast. En die video werd geüpload nadat er een video van een andere hele grote YouTuber was geüpload. Namelijk ene Krikel. Die had mij gepromoot in zijn video. En zijn kijkers gingen dus meteen mijn kanaal checken. En die video stond online. Dus die video gingen ze aanklikken en die beviel heel erg goed. En binnen ongeveer een uurtje had hij van de gebruikelijke 50 views, wat ik normaliter heb, ging die opeens naar 2, 3, 4, 5000 views binnen een uur. Dus ik dacht van, holy hell. Ik ben gewoon YouTuber. Eindelijk, na 3 jaar grinden, niks verdienen, kan ik beginnen. Serieus. Frank maakt video's die het net volle makken worden terug oren YouTubers. Hij bedenkt namelijk video's met een soort risico's. En Saek doet er zonder te trainen de hoogste berg van Europa beklimmen wil. Deze is wel best wel diepliggend en ook lichtelijk heeft het mij getraumatiseerd. Ja, we hadden geen zekeringen, dus 1 misstapje en je valt de vallei in en dat is gewoon echt je dood. En we hadden een connectie gelegd met een andere 17-jarige jongen. En die is te pletten gevallen. Ja. Hey joh, what a job, eh? Did someone injure you, or? Yesterday, and they were having dinner near us. Yeah. Okay, there were 2 kids, and he lost a little bit his crampon. He lost his crampon, like it split off. Crampon moved, Yeah. and I don't know what happened. That finally he fell 600 meters. That's why Dit is wel gewoon de realiteit. Waar ben ik mee bezig? Ik ben echt in een of andere rut. Dat gaan opnemen, dat gaan opzetten. Ja, toen moest ik wel gewoon janken. Ja, zo simpel is het wel. Ik dacht van, hé, wat doe ik? Ik werd ook gewaarschuwd door andere berggidsen van, ga naar beneden. Frank had dit advies opvolgen. Doch verdient het er met zulke risicovolle video's vol zijn inkomsten. Ik kan ervan leven. Ik verdien meer dan mijn beide ouders bij elkaar. En ik voel me enorm geblest om zoveel geld te kunnen krijgen voor mijn hobby, mijn passie. Ik weet op het moment nog heel erg goed dat ik mijn inkomsten ging vertellen aan mijn ouders. En hun gezichtsuitdrukking was letterlijk gewoon zo. Gewoon, hè? Hoe is het mogelijk met wat domme filmpjes op het internet zetten? Dus die waren compleet verbaasd, maar ze zijn super trots. Maar wat zo mooi liek het, had ik een orenkant. Ik verdien misschien lekker. Ik ben misschien zeer succesvol, wat mensen dan denken. Maar diep van binnen voel ik me soms ook heel erg rot. En sta je er echt alleen voor op 21-jarige leeftijd. Want wie doet dit nog meer? Ik ken echt niemand in mijn hele dorp of omgeving die dit ook doet. Ik zit hier ook wel redelijk geïsoleerd hier in het noorden van Friesland. Alle bekende mensen en creators, die zitten allemaal in het zuiden van het land. Ik woon hier nog bij mijn ouders. Ik zit hier heel veel te werken op een zolderkamertje, zeg maar. Ik heb geen team, ik doe alles alleen. Dus soms is het eenzaam en heel erg uitputtend. En is het niet het ideale leventje wat het misschien lijkt met al dat reizen. Hij wil terug een soort fans waarderen. En zo komen ze dagelijks onderdoor voor een foto. Frank, wil jij misschien beet houden? Right. Oké. Is mijn haar goed? Ja, top. Ja, denk het wel. Dit is tegenbelichting. Wacht even. Oh, dier? Ferris, druk even bij op. Ja, gast. Oh, wat een foto. Hé, dankjewel. Hey. Tot de volgende video. Later.